Welkom bij Hotel Maria Kapel. Ik ga ons superkleine publiek aanspreken. We zijn hier in de kapel met heel weinig bezoekers vanwege de maatregelen tegen het coronavirus. Mijn naam is Teertse Kater, artistiek leider. Het is vandaag vrijdag 7 mei en we zijn heel blij deze Art History School met jullie te delen. Hier in de kapel, zoals ik zei, hebben we heel weinig publiek, maar we zijn nu live op Instagram. Maar we nemen ook deze lezing op voor latere publicatie, dus hou vooral www.hotelmariakapel.nl in de gaten. En we staan hier midden in de tentoonstelling Constant Companion van kunstenaar Minne Kersten, die hier 6 weken in residence was. En Matthijs Huiskens zal deze Art History School met de titel Verstrooide Vrienden verzorgen in het Nederlands. Hij neemt ons mee van Madrid naar Horen, kijkend naar Obrecht Dürer en denkend over het verleggen van aandacht. En dat alles rondom en middenin de tentoonstelling van Minne Kersten. En zij presenteert hier nieuw werk dat zowel betrekking heeft op haar film als culturele praktijk. En het project onderzoekt de concepten rouw en verlies en is het eerste project van Hotel Maria Kapel's jaarprogramma in 2021, On Shelter. Minne heeft een nieuwe video-installatie gemaakt waarin ze de mythologische figuur van de raaf als protagonist naar voren brengt. De raaf wordt geïntroduceerd als een wezen dat in een dubbele wereld leeft. Ze kan tussen de binnen- en buitenwereld navigeren. Deze dualiteit is ook aanwezig in de manier waarop het dier wordt geïnterpreteerd. Het kan worden gezien als een echte vogel, realiteit, of als metafoor, fictie. De kunstenaar gebruikt hier de figuur van de raaf ook als leidmotief om te speculeren over concepten als stone tape theory en place memory. Deze ideeën bouwen op het idee dat sommige gebouwen ontvankelijk zijn voor de energie die wordt geproduceerd door traumatische of emotionele gebeurtenissen binnen haar muren, die ze vervolgens registreren en opslaan. Dit idee speculeert dat de omgeving kan praten of zelfs voor ons kan zorgen als we naar haar luisteren. Ik geef het woord aan Matthijs Huiskens, die al klaar zit voor zijn Art History School lezing Verstrooide Vrienden. Een korte introductie op Matthijs. Hij is kunsthistoricus en kunstcriticus en promoveert momenteel aan de Universiteit van Amsterdam op de verschillende identiteiten van de geëmigreerde Italiaanse kunstenaar Fred Carasso in Brussel en Amsterdam. Matthijs, aan jou het woord. Goedemiddag aan mijn kleine publiek hier in Hotel Maria Kapel en aan iedereen die nu via Instagram Live kijkt en later ook via YouTube dit zal zien. Het is wederom met veel plezier dat ik vandaag een lezing zal geven als onderdeel van de Art History School. En daarvoor wil ik graag mijn dank uitspreken aan Annelien de Bruin, Rick Dijkhuizen en Teertse Kater. Die had ik eerst opgeschreven dit van huis had moeten volgen, maar er vandaag toch bij is waar ik erg blij om ben. En ook dank nogmaals, want deze plek zou niet bestaan zonder hen. Dank aan de vele vrijwilligers die er vandaag niet bij zijn. Maar ik hoop dat ze in grote getalen zullen kijken. Mijn lezing vandaag is getiteld Verstrooide Vrienden bij Constant Companion van Minne Kersten. En is dan ook het werk van Kersten dat centraal staat. Maar ik zal er met omtrekkende bewegingen naartoe werken. Ik zal dat doen door van hot naar her te gaan. Door de tijd heen en naar verschillende plaatsen. Dat is niet per se uit onkunde, nou, misschien een beetje, maar vooral omdat het in de kunstwerken die ik zal bespreken gaat om het leiden en afleiden van onze aandacht. De concrete aanleiding voor dat thema, dus het leiden en afleiden van onze aandacht, is natuurlijk wel de installatie van Kersten hier in Hotel Maria Kapel. Daar staat bij Amsterdam, maar we moeten in Hoorn zijn, excuus daarvoor. In het midden van de kapel staat deze kleinere ruimte waar ik nu naast zit, waarbinnen allerlei dingen te zien zijn die zich normaal gesproken in een huis bevinden. Zoals een hangende kamerplant, een kastje, een salontafel, pannen, glazen, noem maar op. In een haarscherpe film van ongeveer 7 minuten
die je beneden in de filmzaal van Hotel Maria Kapel kunt zien, hupst een grote raaf door dit nogal rommelige interieur. De raaf pikt en hupst in het rond, meer gebeurt er eigenlijk niet. Hoewel die raaf in de film de hoofdrolspeler is, heb ik zo mijn twijfels of het uiteindelijk wel echt om die raaf gaat. Is die raaf niet een afleidingsmanoeuvre en gaat het misschien wel om iets anders? Zo kom ik bij het bredere thema van de lezing. Hoe kunstwerken onze aandacht leiden en afleiden. Mijn voorstel is daarom om daarover na te denken als bij een film of in een theater, waarin er verschillende rollen worden gespeeld. Om het vandaag simpel te houden, zal ik het uitsluitend hebben over hoofdrollen en bijrollen. Telkens is de vraag, wat heeft in een kunstwerk de hoofdrol? Hoe leidt het kunstwerk onze aandacht? We beginnen bij deze houtgravuren van de beroemde kunstenaar Albrecht Dürer, gemaakt rond 1504. Het werk kent meerdere afdrukken. Zo zien we hier het exemplaar dat zich in het Detroit Institute of Arts bevindt. Maar je vindt het ook in New York of in Londen. De afbeelding toont twee mensen en daarboven een raaf. Mijn aandacht wordt vaak als eerste getrokken naar de persoon rechts, dan naar de persoon links. Omdat ze allebei omhoog kijken, zie ik vervolgens de raaf die iets in zijn mond lijkt te hebben. Dat Dürer mijn aandacht als eerste naar de rechterfiguur trekt, kan wel eens te maken hebben met dat hij de oudste van de twee is, 113 jaar oud om precies te zijn. De scène die we hier namelijk zien is dat de linker, Antonius, op bezoek komt bij zijn leermeester Paul, die op dat moment in de woestijn van Thebe verblijft, in het huidige Egypte. Zo kreeg Paul ook zijn bijnaam, Paul van Thebe, of Paul de Kluizenaar. Zoals het verhaal gaat, opgeschreven door zijn biograaf, vluchtte Paul naar die woestijn in een periode dat christenen werden vervolgd in het Romeinse Rijk. Binnen de kortste keren gedood door een Romein, of misschien nog een kans op overleven in de woestijn, zo moet Paul hebben gedacht. Zijn waagstuk werd beloond, want Paul vond een palmboom die hem voorzag van vruchten om te eten en bladeren om zich in te wikkelen. Pauls doorzettingsvermogen leidde er vervolgens toe dat hij vanaf zijn 43ste levensjaar een raaf hem dagelijks een stuk brood kon brengen, zoals we ook hier zien bij Dürer. Dürer heeft de bladeren wel een beetje gefotoshopt. Het lijkt meer op een soort gewaad dat hij hier draagt. En dat zou ook kunnen zijn omdat Antonius, hier aan de linkerkant, volgens het verhaal precies op tijd komt voor het overlijden van Paul en hem vervolgens waardig kan begraven in een gewaad. Antonius, als volgeling van Paul, staat ook wel bekend als stichter van wat, en ik gebruik eerst het moeilijke woord, monastiek wordt genoemd. Monastiek, dat dicht bij het Engelse woord monastery, klooster, ligt, duidt erop dat gelovigen zich terugtrekken uit het dagelijks leven om zich helemaal aan het geloof te wijden. In essentie is dat ook waarom mensen in een klooster gaan wonen. Het idee is dan dat ze, net als Paul in de woestijn, eerst lang afzien en zich allemaal fijne dingen ontzeggen, zodat vervolgens God dichter bij hen kan komen. Het is ook misschien wel daarom dat Dürer de raaf met het brood expres zo hoog heeft afgebeeld, zodat Antonius en Paul omhoog moeten kijken, in de richting van God. Het doet overkomen alsof de raaf een boodschapper is van God, die hem kort daarvoor nog heeft toegefluisterd, "Joh, raaf, ga jij die Paul eens een broodje brengen? Hij is zo'n goede gelovige." Dezelfde soort compositie, dus wie waar is afgebeeld, zien we ook hier terugkomen op een paneel van een altaarstuk. We bevinden ons vandaag ook in een kapel, dus ik ga het religieuze niet uit de weg. Dat zien we hier terugkomen op een paneel van een altaarstuk, gemaakt door Matthias Grunewald en Nicolaus Hagenauer, iets meer dan 10 jaar nadat Dürer zijn werk maakte. Het valt buiten mijn kennisgebied of die kunstenaars elkaar nu allemaal kenden, of elkaars werk hadden gezien. Maar daar gaat het nu ook niet om. Waar het mij wel om gaat, is dat de raaf met het brood weer hoog is afgebeeld, waardoor vooral Paul, die we aan de rechterkant zien, bijna zijn nek verrekt. Hier is de raaf weer van dichtbij te zien, zodat we beter zicht hebben omdat hij weer een stuk brood met zich meebrengt. Als we in plaats van inzoomen eens uitzoomen, dan wordt duidelijk dat het paneel deel uitmaakt van een groter geheel, dat bekend staat als het Isenheim altaarstuk. Het altaarstuk heet zo omdat het werd gemaakt voor de Antonieten kloosterorde in Isenheim, in de Elzas, een gebied in Frankrijk grenzend aan Duitsland. Voor wie net een beetje heeft opgelet, zal er hopelijk bij Antonieten kloosterorde een belletje gaan rinkelen. Het klooster waar dit altaarstuk voor werd gemaakt, betrof namelijk volgelingen van Sint Antonius, daarmee dus Antonieten.
In navolging van Paul en Antonius trokken de bewoners van het klooster in Isenheim zich terug uit de samenleving om hun leven volledig te wijden aan God, in de hoop dat zij zo volledig ontvankelijk waren voor wat God aan hen deed toekomen. Op het paneel wordt het weer dus gesymboliseerd door het brood dat de raaf met zich meebrengt. Net zagen we de achterkant en hier zien we de voorkant van het altaarstuk, met een meer bekende scène van Jezus aan het kruis centraal afgebeeld. Het voert voor deze lezing veel te ver om helemaal uit te leggen hoe het altaarstuk precies in elkaar steekt. Daaraan zou ik met gemak een hele lezing kunnen vullen, zoals er ook hele boeken over geschreven zijn. Ook zal ik voor nu ophouden over kloosterordes, monastiek en Sint Antonius. Wel wil ik, voordat we zo doorgaan naar Madrid, nog even stilstaan bij hoe groot zo'n altaarstuk als van Grunewald en Hagenauer nu eigenlijk in de ruimte is. Zo kunnen we hier zien hoe het werk zich bevindt in het Unterlinden Museum in Colmar in Frankrijk. En zo krijg je een idee van hoe zo'n werk in de ruimte staat, hoe groot het is en met welke onderdelen je oog in oog staat. Bij het paneel van Antonius en Paul sta je zo ongeveer op hun hoogte en kijk je, net als zij, dus omhoog naar de raaf. Van Colmar in Frankrijk gaan we door naar Madrid in Spanje, naar het grote Museo del Prado. Een van de meesterwerken daar is, helaas, toch ook weer dezelfde scène van Antonius en Paul. Hier geschilderd door Diego Velázquez, ruim een eeuw later dan de andere die we zojuist zagen. Als we naar de compositie kijken, dan is het ook hier weer zo dat we Antonius links zien, Paul rechts en daarboven de raaf met het brood. Er is geschreven dat Velázquez de prent van Dürer zelfs kende en de compositie van zijn eigen werk er grotendeels op heeft gebaseerd. Voor de aardigheid, hier ook nog eens de raaf met het brood, niet onbelangrijk. Dat brood is eens te meer belangrijk als we de drie werken naast elkaar plaatsen. Want geen van de kunstenaars heeft, naast dat de raaf hoog afgebeeld staat, nagelaten om het brood af te beelden. Komen we dan terug bij de centrale vraag van de lezing, namelijk wat in een kunstwerk de hoofdrol heeft, dan zou ik hier zeggen dat mensen de hoofdrol hebben en de raaf de bijrol heeft. Maar vervolgens wordt de blik wel richting die raaf geleid en zie je wat hij in zijn mond heeft. Kennelijk kunnen deze kunstenaars onze blik zo sturen dat we bepaalde zaken eerst zien en andere later. Een ander beroemd werk van Velázquez is in het Prado, dat hij ongeveer een jaar later maakte dan wat we net zagen, illustreert dat idee van de blikrichting nog maar eens. Het gaat mij dus hier niet om wie en wat we allemaal zien, maar het is vooral om te tonen dat je er bijna niet omheen kunt dat de twee figuren in het midden de directe aandacht opeisen. Schoolkinderen op deze foto denken er echter heel anders over. Wie wel eens een groep schoolkinderen in een museum is tegengekomen, weet hoe moeilijk zij hun aandacht bij de schilderijen aan de wand kunnen houden, hoe beroemd de kunstenaar ook is. Zelfs de nachtwacht vinden kleine kinderen met gemak oerzaai, terwijl hun klasgenootje of een andere bezoeker veel interessanter is. De maker van deze foto, Thomas Stroef, heeft in meerdere van dit soort foto's zowel de bezoekers, de museumzaal, als de beroemde kunstwerken in één enkel beeld weten te vatten. De Velázquez aan de muur is slechts één van de visuele elementen. En ik zou niet met zekerheid kunnen zeggen dat het hier de hoofdrol speelt. Bij nog zo'n foto die Stroef in de Prado maakte, heb ik dat net zo goed. Mijn oog schiet wel gelijk naar het meisje met het rode schrift in het midden, maar vervolgens gaat mijn oog ook razendsnel naar het beroemde kunstwerk links en valt mij de kleur van de wanden ineens heel erg op. De vraag is zodoende, wie of wat hebben hier nu eigenlijk de hoofdrol? Van Madrid gaan we naar Parijs, naar een even zo groot en bekend museum, het Louvre. Voordat Stroef zijn serie in het Prado maakte, had hij al een soortgelijke serie gemaakt in het Louvre in Parijs. Hier, evenals bij de vorige foto's, zou ik niet durven stellen welk element precies de hoofdrol speelt. Het enorme schilderij links, de bruine muur, het kind met het blauwe jasje, misschien tot de vloer. Dat gaat eveneens voor de volgende foto in de serie, waarop er weer een verhouding is tussen de vloer, de bezoekers, de schilderijen en de muur. En is het lastig om te zeggen wie of wat de hoofdrol heeft. Zo komen we weer bij de centrale vraag. Wat heeft in een kunstwerk de hoofdrol? Was het bij Dürer, Grunewald en Hagenauer en ook nog Velázquez toch een kwestie van hoofd- en bijrollen? Hier bij de foto's van Stroef lijkt alles een even belangrijke rol te spelen. Zo kan, met een foto misschien, wel iets anders worden gedaan dan met de oudere kunsttechnieken
en wordt de aandacht van de toeschouwer evenredig verdeeld. Of, anders gezegd, schiet het oog steeds meerdere kanten op. Is er dan nog wel sprake van een hoofd en een bijrol? Om daar nog een stap verder mee te zetten, blijven we in Parijs, maar vertrekken we van het Louvre naar het Palais de Tokyo, een grote tentoonstellingsruimte voor hedendaagse kunst. Zoals hier is te zien, is de structuur van het gebouw bij Palais de Tokyo behoorlijk opengewerkt. De waterleidingen en lichtbedrading zijn nog goed te zien, naast dat de betonnen steunbalken prominent in het oog springen. Het is dan ook duidelijk dat deze tentoonstelling in het Palais de Tokyo heeft plaatsgevonden. Tijdens de tentoonstelling, getiteld Ring, Sing and Drink for Trespassing, kreeg de kunstenaar Laure Prouveau in 2018 beschikking over een gedeelte van het Palais de Tokyo. Op het eerste oog lijkt het nogal een ratje toe. Zo staan er overal planten, ligt er een grote plas water rondom de fontein en staat er een palmboom. Je weet eigenlijk steeds niet waar je moet kijken, omdat er overal om je heen dingen staan waarvan je denkt dat je er goed op moet letten, maar de moed zakt je al redelijk snel in de schoenen. Was het maar zo makkelijk als bij Velázquez, daar weet je tenminste waar je moet kijken en wat belangrijk is. Via deze tunnel betreed je de tentoonstelling en daar is de chaos al snel compleet, omdat er overal teksten en afbeeldingen hangen die de aandacht vragen. Maar geen van alle geven meer duidelijkheid over waar de tentoonstelling feitelijk over gaat. Een voorbeeld van zo'n tekst zien we hier. Ideally, this sign would carry you higher. Hoewel het een beeld oproept van omhoog getild worden, is het zeer de vraag volgens mij wat het ideally hier nou betekent. Bovendien, als je in die tunnel staat of stond, dient vanuit de ooghoek in die tunnel de volgende tekst zich alweer aan, waardoor de aandacht zich daar ook naartoe verplaatst. Het lijkt naar mijn idee wel alsof het een metrotunnel is, waar het ene na het andere reclamebord je aandacht vraagt, naast de vele andere reizigers die je normaal gesproken tegemoet komen. Eenmaal uit die tunnel, die we hier aan de buitenkant zien, kom je in de centrale ruimte met de fontein en verschillende schermen, die we hier aan de voorgrond en als je bij de tunnel kijkt, als je daar net uitkomt, zie je er nog een, verschillende schermen ziet, die soms naar je roepen en soms zeiden, look here, look here. Als we het over aandacht hebben en hoe een kunstwerk ons er naartoe leidt of juist afleidt, dan doet Prouveau bijzonder haar best om je in de tentoonstellingsruimte af te leiden van het ene naar het andere werk. Op een foto is het minder goed waar te nemen dat hier bijvoorbeeld de stromende fontein in het midden geluid produceert. Doordat het geluid overal in de ruimte is waar te nemen, ben je dus telkens ook een beetje afgeleid. Belangrijk is hier dat de kunstenaar daar dus nadrukkelijk voor heeft gezorgd. Het zijn niet de schoolkinderen zoals bij Stroef die je afleiden. Nee, het is allemaal onderdeel van het werk. En bovendien is het eindresultaat voor Prouveau geen houtgravure, schilderij of foto, maar zijn het die objecten tezamen die in de ruimte een geheel vormen. Dat wordt goed duidelijk als we ons een beetje naar links zouden bewegen in de ruimte, waar we planten, koelkasten, een strijkplank en ook nog een gieter zien, een beetje aan de linkerkant. Het lijkt wel alsof we, nadat we uit die tunnel van eerder kwamen, zoals in een metro of in een metrostation, thuis zijn aanbeland. Maar ook hier is het moeilijk wat nu eigenlijk de hoofdrol speelt. In zekere zin staat alles vrij achterloos, wat rommelig naast elkaar. Wat de hoofdrol speelt is moeilijk te bepalen. Maar is dat eigenlijk niet altijd zo wanneer we over straat lopen, in de metrotunnel of thuis zijn? Zien we niet altijd meerdere dingen tegelijk? Wat speelt in een kunstwerk de hoofdrol? Bij Prouveau wordt dat nog een stap moeilijker. Eerst zagen we nog de mensen en dan de raaf. Later werden dat de verschillende onderdelen in de museumruimte op de foto's van Stroef alweer een stuk moeilijker. Hier bij Prouveau worden zelfs het huis en de metrotunnel, normaal gesproken omgevingen waar we ons vrij achterloos in bewegen, tot hoofdrolspelers gemaakt. Hoe nu verder? Waar kunnen we naar kijken als alles even belangrijk kan zijn? Misschien biedt het werk van een andere en bovendien laatste kunstenaar in deze lezing soelaas. Want evenals Prouveau worden in het werk van Minne Kersten objecten die we normaal thuis zien naar een tentoonstellingsruimte gebracht. In de twee werken van Kersten, die ik hier kort zal aanstippen, zijn onderdelen van hun huis te zien en, belangrijker, gaat het volgens mij even goed om het leiden en afleiden van de aandacht. Vanzelfsprekend doe ik nu totaal geen recht aan de werken van Kersten,
waarbij ik veel langer zou kunnen stilstaan. Maar vandaag wil ik niet voor, maar liever met de kunstenaar spreken. Voor nu gaat het erom dat we de huidige installatie in Hotel Maria Kapel, waar ik momenteel naast zit, zouden kunnen begrijpen als het resultaat van een langere ontwikkeling in het werk van Kersten, een ontwikkeling die bovendien al langer bezig is dan dat ik nu laat zien. Hierna hoop ik, zometeen op het eind, dat het zicht geeft op wat er bij haar tentoonstelling Constant Companion aan de hand is. Het eerste werk wat we hier zien is The Burrow uit 2017. Het toont, heel bazaal gezegd, een trap. Aan de linkerzijde is die trap, zo lijkt het, behoorlijk beschimmeld. De trap leidt overigens niet direct naar een andere verdieping, zoals thuis gebruikelijk is. En misschien zou je er wel op kunnen staan om de leiding aan het plafond te vervangen, maar ook dat lijkt mij niet de voornaamste reden waarom het hier in de ruimte is geplaatst. Ook aan de andere zijde van de opengewerkte trap lijkt het niet de meest functionele trap. En zien we ook objecten die eronder, erop of zich ertussen bevinden en de aandacht trekken, zoals de papieren op de grond. Hier zien we tussen de treden kleine objecten die we veelal kunnen herkennen van thuis, zoals schoenen, een klosje touw en een lampje. Hier, zoals ook bij Prouveau, is het lastig te bepalen wat nu eigenlijk de hoofdrol heeft. Goed, we zien natuurlijk een object dat doet denken aan een trap. Maar door de kleine toevoegingen zou het te kort door de bocht zijn om te zeggen dat het slechts daarom gaat. En omdat er simpelweg te veel te zien is en te veel zaken de aandacht vragen. Het is misschien wel zo dat we de trap als eerst zien en vervolgens het klosje touw als we eromheen lopen. Dus dat er sprake is van een hoofdrol voor de trap en een bijrol, het klosje touw. Wat ik mij dan alleen afvraag is waarom nu eigenlijk de moeite is gedaan om die objecten hier zo tussen de treden te plaatsen. Waarom wordt de aandacht ook daar naartoe geleid als het hoofdzakelijk om de trap zou moeten gaan? In een ander, recenter werk van Kersten, Leek uit 2020, dat ze maakte tijdens haar verblijf aan de ateliers in Amsterdam, komen de beschimmelde plekken op de trap terug in de vorm van vochtvlekken. Op deze soort kleine cabine aan de rechterkant zijn twee objecten geplaatst, waarvan ik denk dat het airconditioners zijn of ontvochtigingsapparaten. Op deze foto zijn die objecten lijkend op airconditioners beter te zien. Ze zijn allebei bevestigd aan deze kleine cabine, wat door de toevoeging van deze apparaten en de vochtvlekken iets weggeeft van een soort tuinhuisje. Eenmaal binnen in die cabine speelde een video, waarvan hier een fragment is te zien van een figuur met gesloten ogen, bij wie het lijkt alsof er stoom vanuit het lichaam omhoog komt. Zoals ook bij het andere werk dat refereert aan een trap, gebeurt er bij Leek meer dan alleen het tonen van een cabine met airconditioners. Binnenin die ruimte speelt namelijk deze video, die vermoedelijk de voornaamste aandacht opeist als je naar binnen gaat. En hier heb ik weer de vraag. Waarom wordt de aandacht daar naartoe geleid? Waarom wordt die video in de cabine afgespeeld en bijvoorbeeld niet ernaast of in een andere ruimte? Wat hebben die video en de ruimte, een cabine die doet denken aan een soort van klein huis, nu met elkaar te maken? Deze vragen brengen mij terug bij de centrale vraag. Wat speelt in een kunstwerk de hoofdrol? Aan het begin zagen we hoe de aandacht werd verplaatst naar mensen en dan naar de raaf. Vervolgens werd de aandacht verdeeld over verschillende onderdelen in de museumruimte. Dus de museumzaal, de mensen en de schilderijen. Ook zeker de mensen, dus daarmee bedoel ik de bezoekers. Bij Prouveau werden het huis en de metrotunnel hoofdrolspelers. Bij Kersten tot slot speelt het huis ook de hoofdrol, maar door de toevoegingen van bijvoorbeeld het touw en de papieren, zoals we op het laatst zagen de video, is het de vraag hoe en waarom dat gebeurt. Hoe wordt de aandacht geleid en tegelijkertijd misschien wel afgeleid van waar het eigenlijk over gaat? Zo kom ik uit bij het begin, hier bij Constant Companion van Minne Kersten in Hotel Maria Kapel in Hoorn. We zien hier, net zoals bij eerdere werken The Burrow en Leek, een soort huiselijke omgeving met een hangende kamerplant, een kastje, een salontafel, pannen, glazen, noem maar op. Van dichtbij zie je bijvoorbeeld ook nog een poesenbeeldje, tamelijk gehavende boeken en een blikje. Er is kort gezegd erg veel te zien. Wat heeft dan de hoofdrol? Wat trekt de aandacht? Gelukkig is dat een stuk duidelijker in de film die we in de benedenruimte van Hotel Maria Kapel kunnen zien, waarin een raaf rondhupst in deze omgeving, dus waar ik nu naast zit in het soort interieur, met allemaal verschillende objecten.
in die omgeving met verschillende objecten. Voortdurend is de raaf in beeld en daarmee dus overduidelijk het centrum van de aandacht. Hoe anders was dat nog bij de raaf van eerder? Daar werd de aandacht eerst naar de mensen geleid en vervolgens pas naar die raaf. Bij die oudere werken werd de raaf telkens hoog afgebeeld met een stuk brood. De mensen moeten omhoog kijken, net zoals wij vervolgens als toeschouwers. Maar gaan die eerdere werken slechts over onze vrienden Paul en Antonius, een raaf en daarmee basta? Nee, zou ik zeggen. Ze gaan erover dat iemand als gelovige net zo moet afzien als Paul in die woestijn. Want pas dan zal je, zoals hij, het brood krijgen dat God hem stuurde via de raaf. Met andere woorden, die drie andere werken proberen naar mijn idee iets met de toeschouwer te doen. Vaak in die tijd ook een gelovige toeschouwer. Die toeschouwer te activeren door middel van het vestigen van de aandacht op de verschillende onderdelen. De raaf vliegt niet voor niets zo hoog en heeft niet zomaar dat brood bij zich. Evenals dat ik denk dat de raaf linksboven in die video van Kersten niet zomaar wat rondhupst in dat interieur. Waarom vestigt het werk onze aandacht daar dan op? Ook bij de foto's van Stroef en de installaties van Prouveau is zo soortgelijk iets aan de gang. Het zijn geen klakkeloze foto's van de museumzaal en de koelkasten. Doorgaans zware dingen, weet iedereen die vaak heeft moeten verhuizen. Die koelkasten kosten moeite om in de tentoonstellingsruimte neer te zetten. Waarom zou je die moeite nemen? En dan hier, bij de vorige werken van Kersten. We zien op wat lijkt op een trap en een cabine met airconditioners. Wat kan er vervolgens gezegd worden over waarom ze daar staan? Een voorstel zou kunnen zijn om de werken die we vandaag hebben gezien tijdens de lezing te benaderen als films of theaterstukken, zodat we kunnen spreken over hoofd- en bijrollen. Bovendien kunnen we zo spreken over hoe een kunstwerk onze blik, onze aandacht kan sturen door iets op een bepaalde manier af te beelden, te fotograferen of, zo zagen we op het laatst, in de ruimte te plaatsen. Het sturen van die aandacht gebeurt ook bij Constant Companion, hier in Hotel Maria Kapel. En dan vooral in de film die de raaf constant volgt. Het lijkt dan ook alsof de raaf de onbetwiste hoofdrolspeler is in de film en de tentoonstelling. Maar ik heb daar zo mijn twijfels bij. De aandacht naar de raaf, die in de film weinig meer doet dan wat rondhupsen, geeft uiteindelijk nog geen antwoord op wat de raaf nu doet in die omgeving. Waarom creëert de raaf in die huiselijke omgeving een spanning als je naar het werk kijkt? Dat komt volgens mij omdat er sprake is van een afleidingsmanoeuvre. Doordat de aandacht eerst naar de raaf gaat en vervolgens naar de omgeving, denk je aanvankelijk dat het dier de hoofdrolspeler is. Maar vervolgens, als je langer nadenkt en het werk ook ziet in het licht van eerdere werken van Kersten, waarin de huiselijke omgeving meermaals centraal staat, dan blijkt er mogelijk sprake van een rollenspel. De rollen zijn omgedraaid. Eerst zie je de raaf, dan het huis. Maar dat gebeurt omdat die huiselijke omgeving uiteindelijk de echte hoofdrol heeft. Volgens mij gaat het er bij Constant Companion om hoe je als toeschouwer nadenkt over hoe je je in die huiselijke ruimte beweegt. Een manier die heel anders is dan hoe de raaf wat rondhupst. Doordat de film de aandacht eerst afleidt door op de raaf te focussen, maar het dier zelf vervolgens weinig antwoorden geeft, verschuift de blik naar de omgeving waar het dier zich bevindt. Het is door de spanning die dan tussen de raaf en het huiselijke interieur ontstaat, dat je als toeschouwer geactiveerd wordt om na te denken, hoe beweeg ik me eigenlijk door mijn huis? Zoals we hebben gezien bij de verschillende kunstwerken in de lezing, gaat het daar ook telkens om het sturen van de blik en zo de aandacht volgens een rollenspel. Kersten doet dat bij Constant Companion volgens mij ook, op een eigen manier met een omweg. Het huiselijke interieur, dat op het eerste gezicht slechts decor lijkt, heeft uiteindelijk de hoofdrol. En ik ben erg benieuwd hoe Minne Kersten daar zelf over denkt. Dankjewel. Ik denk ook, als je het hebt over verschillende soort van lezingen naast elkaar of afleidingsmanoeuvres. En,
ik denk ook, zodra je een tentoonstelling binnenkomt, dan neem je al een soort van set van ervaringen mee als toeschouwer. Mm-hmm. Een soort van blik waarmee je kijkt. Dus ik zie het bezoeken van een tentoonstelling of het leren kennen van een werk altijd als een soort van unfoldings. Je hebt zeg maar, elke stap brengt je dichterbij iets of zo. Dat is een titel, dat is de ruimte, hoe dingen zich tot elkaar verhouden. En wat ik heel mooi vond om hoe ik de show hier wilde benaderen, is dat je eigenlijk, je hebt een idee waar een werk over gaat als je iets ziet, weet je. Dus als jij het hebt over de hoofdrol, dat is, je komt iets tegen en je vormt daar een beeld bij. Maar op het moment dat je nieuwe informatie daartoe hebt, dan verandert dat eerste idee. Dus als je binnenkomt in de tentoonstelling, dan loop je langs een sculptuur, je komt bij de ruimte terecht en pas later zie je de film of eerst zie je de film. Dus er zit een soort van fysieke afstand tussen verschillende elementen, waardoor eigenlijk los van elkaar verandert een soort van het narratief van zo'n ruimte. En ik denk zelf, hou ik me ook heel veel bezig met literatuur of met het vormen van narratief. Wat is dat? Hoe stuur je een blik? En weet je, taal is daar ook een soort van heel leidend in. Dat zit in het werk van Laure Prouvost heel erg. Dat je, zoals je dat sign liet zien, weet je, een sign is iets, ik weet niet hoe je dat in Nederland zegt, een teken, ja. En we zijn heel erg gewend om daar een soort van autonomie of autoriteit aan te geven. Want dat geeft vaak aan waar de wc is of wat je wel of niet mag doen. En zij gebruikt dat op een soort van hele slimme, humoristische manier. Laat ze eigenlijk, gebruikt ze die visuele taal van autoriteit om iets totaal anders te zeggen. Mm-hmm. En ik vind dat denk ik heel interessant in het benaderen van een tentoonstelling. Dat je, is het geluid trouwens oké? Want ik heb geen, oké. In het benaderen van een tentoonstelling dat je eigenlijk de hele tijd weer anders naar iets omkijkt. Mm-hmm. Dus ja, daarom vind ik het heel fijn dat er ruimte is tussen werken, zodat mensen ook tijd hebben om zelf te kijken en na te denken. En zelf zie ik het eigenlijk voor me dat ik nooit een verhaal wil vertellen of iets specifieks, maar meer een soort van infrastructuur klaarzet, zodat iemand zelf elementen bij elkaar kan mm-hmm. vinden. Mm-hmm. Ja. Leuk, ja, ik vind het leuk om je nu met je te spreken. Want het is ook een beetje mijn opzet geweest om niet voordat ik het werk nu in het echt kon zien en de lezing zou geven, dat we dan niet al te veel zouden gaan praten. Dus ik was dan gewoon benieuwd wat zou resoneren met wat jij kijkt. En gewoon puur ook door het werk, dan nog op foto's en dan een video heb ik dan ook gezien. Het zo te zien, zag ik ook zo'n verwantschap met een kunstenaar als Laure Prouvost. En ik moet ook zeggen, en dat wist ik niet, maar dat literaire element kwam ook wel terug. En ik denk wat ik daarmee bedoel is, ook als je kijkt naar een toneelstuk bijvoorbeeld, is dat er veel, dat is iets waarom ik daarover ging nadenken, over dat sturen van de blik of de aandacht, omdat er veel wordt gegeven als het ware. Terwijl je kunt natuurlijk ook denken, dat is wat ik moest denken bijvoorbeeld bij de trap, die voor de Burr uit 2017 die je daar maakt. Als het echt strikt genomen heel erg soort van jaren 60 minimalisme zou zijn, dan heb je alleen die trap. Dus een soort van Donald Judd-achtige esthetiek. Dat je echt verder niks daarmee kan. Ja. Maar door er dan veel meer aan toe te voegen, geef je ook nieuwe data of informatie of zaken die de toeschouwer toch tot zich neemt. Ja, ik denk. En daar gaat dan iets gebeuren, vind ik. Ik vond het heel leuk dat je oude werk erbij haalde en een soort van dat in een lijn zette. Dat was voor mij ook heel leuk om te zien. En ik herinner me dat toen ik dat werk maakte, dat ik heel erg nadacht over dat hele formele aspect binnen architectuur. Er is een boekje van Rem Koolhaas, wat die 13 Elements of Architecture heeft gemaakt. En waarbij hij eigenlijk elk element soort van uitlicht en dat op allerlei manieren door allerlei culturen heen benadert. En ik dacht, zo'n trap, dat is eigenlijk, weet je, als je het als formeel uitgangspunt neemt, het is een verbinding tussen twee plekken. Maar wat ik heel mooi vond is dat er eigenlijk een soort van zij-effect ontstaat, namelijk die holte daaronder, wat vervolgens ingenomen kan worden. Dus als je bijna kijkt naar een soort van, een soort formeel element, hoe is dat dan in zeg maar, hoe wordt dat menselijk gemaakt of zo? Ja, dat is interessant dat je dat zegt, want het idee van wat je dus op een bepaalde manier ook een soort van verwantschap mee voelde toen je dat boek van Rem Koolhaas was, of dat kleine essay of iets,
waar het dan misschien gaat om een soort van isoleren van bepaalde elementen. Nou, in moderne kunst vanaf 1900 komt dat heel vaak voor, dat een object moet je van context verplaatsen en het krijgt de status van kunst. Dus nou, op een gegeven moment zit je een soort van met die belasting, denk ik, als hedendaagse kunstenaar ook, van oké, dat is iets wat gebeurt. En op een bepaalde manier wil ik me daar ook toe gaan verhouden, omdat dat fenomeen, dat kennen we nu onderhand wel. Dus het isoleren van een object en dat naar de tentoonstellingsruimte brengen. En ik denk dat het inderdaad een soort van meer menselijke component kan krijgen. Als, en dat zie ik ook bijvoorbeeld hierbij, wat je hebt gedaan, is dat in ons dagelijks leven zien we haast nooit objecten op een dusdanige wijze geïsoleerd, dat het allemaal los van elkaar wordt gekoppeld. Dus het is natuurlijk interessant om daarover te denken, van het isoleren en iets van de ene naar de andere ruimte verplaatsen en daar een andere betekenis aan geven. Maar het ontmenselijkt het ook een beetje, waardoor mensen zich er heel moeilijk, denk ik, toe kunnen verhouden. En dat is denk ik ook waarom wat mij aansprak bij zoiets als die tentoonstelling van Laure Prouveau, is dat op een bepaalde manier de soort van de rommeligheid die heel vertrouwd voelde, dus een beetje viezige koelkast bijvoorbeeld, dat daardoor de afstand ook werd verkleind van tussen mij en dat wat ik zag. Dus het werd een soort van vermenselijkt. Ja. Juist doordat niet een soort, het was niet klinisch of geïsoleerd, wat best wel vaak geassocieerd wordt met een white cube tentoonstellingssetting. Ja, ik denk als mens, dan neem je natuurlijk ook heel veel mee als je naar iets gaat kijken. Dat je bent zelf ook niet een soort van formele identiteit of zo. Mm-hmm. Dus ik ben altijd heel geïnteresseerd in een soort van, je kunt als kunstenaar iets persoonlijks maken of iets, maar andere mensen nemen ook hun persoonlijke ervaringen en hun referenties mee naar iets. En dat komt een soort van clutter ontstaat daar. Mm-hmm. En wat ik ook heel mooi vind aan het werk van Laure bijvoorbeeld, is dat de hele tijd heen en weer schiet. Wat zeg maar de betekenis van het werk zelf. En dat je eigenlijk, het werk bestaat niet zonder de toeschouwer. Je hebt de toeschouwer nodig om werken aan elkaar te verbinden. En soms zijn werken ook geïsoleerd op zichzelf bijna niet een werk, maar is het in de context van een setting of zo. En bijvoorbeeld bij die show die je liet zien, daar was ik geweest en dat was eigenlijk, dat is natuurlijk een tentoonstellingsruimte waar je die werken benadert, maar het was eigenlijk een soort van tuin waar je naar binnen liep. En het ging dan over een soort van trespassing, dus een gebied wat niet eigendom meer is van iemand, maar een soort tussengebied. Mm-hmm. En ik denk dat ik zulke soort plekken altijd ook heel interessant vind. Tussen betekenis in, tussen interpretatie in, maar ook zo'n ruimte als dit, weet je. Jij zegt het zijn hele herkenbare dingen, hele menselijke dingen. Als je een koelkast ziet, dan weet je meteen, oh, dat uit die context komt dat, daar kan ik me toe verhouden. Ik even de draad kwijt. Ja, dat weet ik even niet meer wat ik wilde zeggen. Dat kan gebeuren. Ja. Ja, waar je mee begon te zeggen is dat bijvoorbeeld bij die show in Palais de Tokyo, is dat je daar in een soort van tuin, dus in een soort context werd komen. Oh ja, en vervolgens ging je toen door naar dat dingen je vertrouwd ook overkomen. Ja. Ja, dus het is ook echt een soort van een locatie waar je bent dan of zo. Die niet per se fysiek is, maar ook heel erg mentaal. Een soort van plek waar je naartoe gaat. En dat is iets wat ik, toen ik hiermee bezig was, waar ik aan moest denken met die foto's van Sloep, is dat ik, op de een of andere manier moest ik daar aan denken en toen kwam ik er ook weer bij uit. En toen, doordat hij het in beeld brengt, bedacht ik me ineens van, oh ja, tuurlijk, als je naar zo'n groot, superberoemd museum gaat, dan, we zitten nu in een andere periode, maar laten we zeggen, normaal gesproken, dan stikt het daar van de mensen. En dan zijn er heel veel andere zaken die je aandacht vragen. Ja. Eén voorbeeld, wat toen ik een keer in Madrid was, dan ook naar het Prado, maar bijvoorbeeld bij het Reina Sofia, waar je Guernica van Picasso kan zien. En wat me daar eigenlijk het meest is bijgebleven, is dat er permanent twee supposed naast staan. Ja. En dat er een grote lijn voor staat. En als je die net te veel betreedt, of net te veel daarbij in de buurt komt, dan gaat er echt een oorverdovende piep af. Ja. En dat is ook iets waar ik aan moet denken bij de Sixtijnse kapel in het Vaticaan in Rome. Waar dan mannen op een podium
nu niet, maar in, laten we zeggen, pre-COVID-tijden, staan er nog mannen op een podium die de hele tijd silence roepen. Ja, dat is deel van mijn ervaring. Ja. En om dat vervolgens op foto's vast te leggen als ware dat niet bestaat, ja. Dat is een soort van dat, ja, dat bijna een soort van de menselijke component van die ervaring eruit proberen te filteren, wat heel soort van klinisch wordt. En ja. Gefilterd is en minder makkelijk ook misschien wel om je toe te kunnen verhouden dan als je een soort van daar de daadwerkelijke ervaring omheen vertelt. En wat jij ook zegt van dat mensen dingen meenemen, hoe ze daarnaar kijken. Ja, dat kan ook bepaalde reacties oproepen op het moment zelf in de tentoonstellingsruimte die juist heel veel kunnen toevoegen aan het werk in plaats van als je ze een soort van zou onder het tafellaken zou of onder het tapijt zou schrijven. Een soort van naar kijken, omdat ik ook bij hier nu wat je hier hebt gemaakt. Het is geen stap georganiseerd Jan de Bouvry intrigue. Ja, ja. Dus daardoor geeft dat ook weer van informatie waar je als toeschouwer wat mee moet. Ja. En wat ik denk ook heel interessant maakt, omdat het dat contrast sterk oproept tussen wat witte, serene ruimte en iets waar heel veel gebeurt en waar je steeds allerlei dingen kunt zien. En langzamer zeker, als je het hebt over dat ontvouwen, dat het zich niet in één keer aan je openbaart. En dat is misschien ook wel een soort van die soort lijn die ik een beetje in de lezing heb geprobeerd te stoppen, is dat met bijvoorbeeld een Durer, wat het ook een heel complex beeld is, het wel in één keer zichtbaar. En hoef je daar verder niet omheen te kijken. Dus je moet veel over lezen en dat soort zaken. Terwijl met een werk wat in zijn volledigheid dat 3D is en in de ruimte zich bevindt, dat je daar heel veel andere verbindingen ook nog kunt maken die jij misschien wel zelf hebt gezien, maar ook misschien wel niet. Mm. Dus dat er een nieuw soort verbinding mogelijk is die de toeschouwer daarin ziet. Ja, maar ik denk ook zelf bij Durer, weet je, het is een helder beeld, maar alsnog, een raaf is zo symbolisch, wordt door cultuur en literatuur, mythologie, zo'n beladen figuur, dat mensen kunnen bijna niet zonder betekenis kijken of zo, die interpreteren. We zijn gewoon getraind om te interpreteren en dingen te lezen de hele tijd. Ja. Dus dat is, als ik te veel over haar praat, moet je het zeggen hoor, maar dat vind ik zo goed bij het werk van Prouvost, dat ze dat zo open kaart speelt daarin of daarmee speelt. Dat je... want ik bedoel hier bij dit werk ook, mensen zullen vast meteen denken, oh, dat is een ruimte van iemand, van wie dan, en wat is daar gebeurd of niet, en daar wordt niet per se antwoord op gegeven. En dan als je de film ziet, dan denk je, oh, dat is misschien een antwoord, maar dat is alsnog niet een antwoord, want ik stop dat daar geen verhaal dat in. Dat had ik zelf, dat ik naar die video gekeken van, dacht, oh, maar nu komt het, maar het kwam niet, dus dan moet je zelf aan de slag. En je hebt het wel heel goed gezien, of gelezen, want het gaat inderdaad niet over die raaf. Het gaat juist over, of daarin ben ik geïnteresseerd in, van je kunt bijna niet zonder betekenis naar iets kijken. Het is zo'n overgebruikt figuur. Weet je, als je denkt aan Hitchcock, The Bird, een soort horror, of binnen poëzie, een soort voorbode van iets. Dus daar speel ik wel mee, maar alsnog heb ik heel veel onderzoek gedaan naar raven voordat ik met deze begon te werken. En ze zijn super intelligente dieren, met een enorm eigen dierlijke intelligentie. En alsnog, we hebben zo'n dominante blik als mensen, dat je dat meteen in een soort categorie plaatst. Van hoe je bent gewend of aangeleerd om te kijken. Dus dat vond ik ook interessant om te zien, hoe kun je iets een eigen plek geven of zo. Dat kan eigenlijk niet. Zelfs ik, weet je, als ik dat, ook al ben ik me heel erg bewust van het feit, dat ik iets op die manier inzet. Ik kom daar niet al onderuit of zo. Ja. Heeft iemand anders iets? Vraag? Misschien nog heeft het publiek een vraag? Nee? Ik zal de vraag straks herhalen voor het geluid. Oké, ik zal het even kort herhalen. Er was een vraag over schaal. En dat is nu niet te zien, maar hierachter is een miniatuur
maquette van een woning op een soort tafel. En was een vraag van vrouw hoe dat zich tot elkaar verhoudt en dat er niet een soort van lineair verband in zit. En ik denk, dat gaat misschien ook over een soort van hoe mensen zich tot fysiek tot dingen verhouden of dingen interpreteren. Want ik heb het gevoel met dat heet place memory, dat ik bedoel, toen heb ik een soort onderzoek gedaan naar mensen die maquettes maken op YouTube. En die maken enorme enceneringen op hun zolder van treinsystemen en met allemaal lampjes included. Maar als je daarvoor staat, weet je, een maquette of een kleine schaal is eigenlijk altijd een voorstel aan de werkelijkheid. Het bestaat, maar omdat het een, weet je, er is een direct referentiekader, namelijk het is een woning, dus je kunt je meteen jezelf daarin projecteren, hoe dat van binnen zou zijn of iets. Dus het is een soort van losgezoomen van de realiteit op een bepaalde manier. Het doet een voorstel aan de werkelijkheid en dat vind ik heel mooi daaraan. En bij dat werk specifiek, of ik denk bij beide werken, is er een soort tijdscapsule of zo. Het is, weet je, dit ook op het moment in die grotere schaal, alles wat hierin staat, dat blijft daarin of zo. Dat op het moment dat het werk nu af is of zo, daar wordt niet meer aan toegevoegd of uit weggehaald. Dus het heeft ook iets te maken met het vastzetten van tijd voor mijn gevoel. En in dat kleinere, op die kleinere schaal, dat is ook, het is bijna alsof het gekrompen is. En er is, hoe heet hij nou ook weer, van de Marvel strips, die hele Spider-Man. Eigenlijk voordat die hele soort van epische reeks begint, volgens mij is er een verhaal dat zijn oorspronkelijke planeet gekrompen is. Waarbij iedereen nog, of hij is gegroeid, ik weet het niet, maar in ieder geval heeft hij op in zijn huis zijn gekend door zijn oude planeet waar hij vandaan komt onder een glazen stolp. Waarbij hij kan zien dat alles nog hetzelfde is en mensen leven door, maar hij kan er fysiek nooit meer naartoe terug. Dus dat is een soort van een gevoel van een verleden of een herinnering of een plek die je heel goed kent, waar je onderdeel van bent, waar je niet meer toe terug kunt. En ik denk dat dat ook wel met schaal te maken heeft. Dus voor mij, toen ik met dat werk bezig was, dat ging voor mij heel erg over herinnering. En dat werk heb ik gemaakt naar aanleiding van Google Maps afbeeldingen. Dus eigenlijk ook weer zoiets, ook een soort vreemde schaal. Je kunt daar virtueel doorheen lopen, maar je kunt daar niet naar de plekken toe waar je naartoe wil, want daar is geen opname van gemaakt. Maar toch, stel dat dat in 2010 is opgenomen of zo, de zon schijnt, het is de specifieke auto's staan daar, misschien wonen er nog mensen die je kent. En daar kun je niet meer naartoe terug, maar je kunt er wel op een bepaalde manier je toe verhouden of benaderen. Dus en als laatste zei je dat lineaire of zo, ja. Hoe zich dat tot elkaar verhoudt? Ja, tenminste. Ik zou heel graag willen dat ik soort van cyclisch werk maak in plaats van lineair. Dus ik denk, mijn video's zijn ook altijd een loop. Ja. Dus daar kun je inlopen. Het is bijna alsof zij ook hun eigen tijd bezitten waar je naartoe in kunt. Ja. En los van jou blijft dat ook nog doorgaan. En dat is ook, als je het hebt over hoe je een interpretatie maakt van een tentoonstelling of een soort van zelf een narratief ontwikkelt, als je door iets heen loopt. Ja, ik kan dan natuurlijk niet sturen hoe mensen kijken. En er zit ook iets cyclisch in of zoiets. Dat je zelf dingen bij elkaar zet of zo. Ja. Nog meer vragen? Nee. Dank jullie wel. Ja, ik vond het echt te gek. Ja. Fijn om te doen. Dank voor de uitnodiging.